Moin! Plattdeutsch lernen. Plattlex Nummer 1. Hus und Lüd. Dat is een hus. Dat is een huis. Dat is een luthus. Dat is een luttehuis. Dat is een groot huis. Dat is een grote huis. Dat hier huis is lutter als dat andere huis. Dat hier huis is groter als dat andere huis. Dat is een woonblok. De woonblok is groot en hoog, groter en hoger als andere huis. Dat is een lutdorp. Daar zijn bloot een paar lutte huis, een school en een kerk. Geen woonblok. De school is open in de week. De Kinder zit in de klas en leert. Deze Kinder gaat naar school. Een kind is een dejan en dat andere kind is een jong. De dejan het een buik en de jong het een rugzak. Klok 3 komt de Kinder weer naar huis. De jong speelt bal en de dejan list een buik. Morgen gaat de Kinder weer naar school en leert. De moeder van de Kinder arbeidt in de bäckerij van dat dorp. Zij bakt brood, koken en pletten. Te huis maakt ze lekker eten. Zij maakt ook muziek op de harp. De vader van de Kinder arbeidt in de stad. De stad is veel groter als dat dorp. Daar zijn veel grote en hoge huis, woonblok, bureauhuis, koophuis, ladens en fabrieken. Vader arbeidt in een bureau. Tschüss! Wees bedankt für drin kicken. Nicht vergessen, Leben ist Leben und Lernen.